Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne. Ik heb namelijk aangegeven in een van de vorige video's dat Oekraïne nog maar 3 tot 4 tanks aan Russische zijde weet kapot te schieten de laatste week. En zouden de tanks dan onderhand op zijn? En ik heb het nog niet gezegd. En gisteren hebben ze er 24 kapot geschoten, de Oekraïners. Dus de tanks zijn nog niet op, maar ze schieten wel lekker op. Ze hebben er al meer dan 8000 hebben ze geraakt. We gaan even het overzicht kijken. Gisteren zijn er, naar schatting, want het is een schatting, 1170 voor Rusland vechtende soldaten uitgeschakeld. Dat kan zijn dood, dat kan zijn zwaar gewond, dat kan zijn gevangen genomen. 24 tanks gingen er gisteren aan. En ik ga zo uitleggen verderop in de video hoe dat nou is gekomen. Verder zijn er 21 gevechtsvoertuigen, infanterievoertuigen vernietigd. En 60 artilleriestukken zijn kapotgeschoten. 1 MLRS, dat is zo'n multi-rocket system, is geschoten. En 3 luchtafweer is kapotgeschoten. Ongelooflijk, zoveel dat er is geraakt. Er zijn ook 60 UAV's zijn neergehaald. En dat zijn dan die wat grotere drones, dus die wat tactisch van belang zijn. Het is niet te geloven hoeveel ze daar hebben gehaakt gisteren. En dat heeft een reden en die wil ik zo laten zien. Het front is eigenlijk op bijna alle plaatsen gelijk gebleven. Russen hebben wel overal aangevallen, want ze blijven dat doen. Maar er is één plek waar ik jullie naartoe wil nemen. Dit is de plek vlakbij Terni. Ik weet niet of je dat wat zegt, maar het ligt in ieder geval in het oosten. En we zien hier de situatie 25 juni. Russen vallen op verschillende plekken aan. Dit zijn heuvelranden. En die Russen gaan over die heuvels zijn ze aan het aanvallen. Dit wordt een wat krappe situatie, want die Oekraïners komen tegen die meertjes aan te zitten. En ja, hier moet wat gebeuren. En hier is wat gebeurd. Hier zie je wat er is gebeurd. Dit is op 26 juni gebeurd. En 27 juni is daar nog niet bijgewerkt. Er is dus een flink deel terugveroverd en daar is dus veel Russisch materieel verloren gegaan. Dus nog eventjes terug. Zo was het. Die Russen vielen aan, zaten echt op deze plek en hier dan ook. En vervolgens wordt er dit gedaan en zie je dat ze dus flink terug zijn geslagen. Daar is dus veel verloren gegaan voor de Russen. En ja, dat heeft Oekraïne dan geholpen om een enorm verschil te maken. Maar de rest van het front is vrijwel gelijk gebleven. Dus het is maar een heel klein dingetje. En op dat hele kleine dingetje maakt dat dus wel enorm uit. Dus dan zie je hoe snel het kan lopen. Nou, we zijn hier bij Kharkiv. En je ziet, het is nog steeds niet bijgewerkt. Dit is nog steeds een staatsgeheim voor Oekraïne. En er wordt dringend gevraagd om niets daarover te melden. Het enige wat bekend is dat in die stad dat Oekraïne daar een eigenlijk verbeterende situatie heeft. Dit is nog steeds de oude situatie. Hier, die Russen liggen nog steeds in dit fabriekscomplex, worden niet aangevallen, worden slechts uitgehongerd. En dat is een kwestie, er zijn niet bekend hoeveel er nog zijn. En de Oekraïners liggen er nu omheen, want de Russen zijn verre teruggedrongen. En het is gewoon wachten totdat ze zich overgeven. Oekraïne doet er echt weinig moeite voor om ze daar weg te halen. Kwestie van tijd. Maar het gaat slecht voor Rusland op verschillende plekken. Ik wil niet zeggen dat het goed gaat voor Oekraïne. Dat is zeker niet het geval, want het is natuurlijk een oorlog die behoorlijk huishoudt. Maar het grote offensief van de Russen, ja, dat is er nog steeds niet. Er is wel één angst die er nu is, en daar heeft ook Noord-Korea dan iets van doen. Dat is namelijk dat de Russen, en dan ga ik eventjes naar het zuiden toe. De enige plek waar de Russen nu lijken te streven naar een zomeroffensief is hier. Hier ligt Avdiivka en dit is nog steeds aan het uitbreiden. En als we even teruggaan, dan zie je dat ook wel iets. Dus je ziet de afgelopen dagen zijn ze overal stukjes weer meegegeven door Oekraïne. Het punt is, Oekraïne heeft niet genoeg eenheden, complete eenheden, om overal die Russen terug te slaan.
En ze hebben dus blijkbaar gekozen om hier dan nu stapjes terug te doen, terwijl ze, waar we het net zagen, waar de situatie ook kritiek werd, dus wel terug hebben geslagen. En bij Kharkiv de zaak ook. Ja, en dan is het voor Oekraïne dus zaak hier niet te veel verliezen, andere deel oplossen zodat daar de crisissituatie verdwenen is. De Kharkiv was crisissituatie, die andere situatie werd ook penibel. Dat daar oplossen zodat er een stabiele situatie ontstaat en dan vervolgens kom je hierheen en dan ga je dit oplossen. Het is niet anders. Oekraïne is niet in staat om overal de brandjes te blussen, maar waar ze de brand blussen, blussen ze hem ook. Dus in die zin is het wel sterk van Oekraïne dat ze dat kunnen, maar je moet je realiseren, die Russen hebben ongelooflijk veel soldaten. Er zitten nu 500 tot 700.000 Russische soldaten in Oekraïne. En op dit moment heeft Oekraïne, ja, misschien in heel Oekraïne ook zo ongeveer evenveel soldaten. Maar Rusland bepaalt nog altijd waar de muziek gespeeld wordt. Op dan nu de ene tegenaanval na van Oekraïne en mogelijk bij Gerson. Maar dat is nog steeds niet gaande bij Gerson. Daar zijn ze nog steeds niet aan het oversteken, Oekraïne. En terecht, want je moet hier zorgen dat de situatie stabiel is. En dan kan je gaan stunten bij Gerson. Dus vandaar dat het niet zo gek is. Maar je ziet hier gewoon dat Rusland nog steeds weet uit te breiden. En dat is jammer, maar daar is nu gewoon even niets aan te doen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Log dan in bij YouTube in je account. En als je hebt geabonneerd, druk dan op het belletje. Dan krijg je een notificatie dat ik een nieuwe video geplaatst heb. Dankjewel voor het kijken. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Tot de volgende keer. Houdoe!